Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. 3 wedstrijden binnen nog te versielen. De strijd liek het haast beslikken. Zet Grauwjoet in de Lemster bij. Een grote stap richting het zilveren scootje. Want één minder klassering kan ik samen weer grote consequenties hebben. Dit is het Scootjesjournaal. Grauw op titelkoers, maar is nog net los. De Lemmer krijgt de kans om beroemd te slaan. En net alleen de titel stiet op het spul. Waar bedaart het op het podium? Waar kan in deze tropische omstandigheden in een brotsige Lemsterbij de holle het beste koel houden? We zeggen het naar de 10e wedstrijd van het kampioenschap. Grauw liet juster op de Vlusen op een ijsje en waarom het de klassementsleider is. Maar de derde overwinning van het kampioenschap had Douwe Visser zijn vastsprong verder uitbreiden. In principe had zij dus de beste papieren, maar met De Lemmer, Akrum en Jennewoud daarachter is er nog van alles mogelijk. En kijk nou wacht het thuiswetter van de Lemsters. Op de IJsselmar leidt de druk net bij Grauw. Nee, die leidt Joert bij Jasper Visser. Voor eigen publiek wil de Lemmer de Efterston Lietser meidje en de titelstrijd weer helemaal evenbrekken. Het is zeker zul je er wel een beetje naar en zo hartstikke leuk wezen, maar je moet er net vol mee bezig wezen in het stadion. Je moet er gewoon zorgen, misschien op snits. Het is zo leuk wezen als we op snits dus nog druk kennen meidje om het eindresultaat. Maar op dit moment, 3 wedstrijden kan een hele hoop gebeuren. We moeten gewoon in eigen wedstrijd lekker bloed varen en dat is het belangrijkste. Een outsider van het podium is misschien wel de nummer 4, maar een goede tweede week, de jouwer. Justo stiekem nog naar het podium? Ja, natuurlijk. Maar je kan beter maar gewoon heel erg denken aan een vrij ziel en als je op steeds wel over de def staan. Want dat ziel volle vrijer is. Dan moet je er eruit denken. Hè? Net al te hudde wien in de Lemsterbaai. Uit het zuidwestenwijk. Krijgt 2, daar houdt het vol bij op. Misschien krijgt een treien. Publiek, even zwaaien. Naar de oer al thuis. Jawel. We gaan als jongen. Tropische omstandigheden dus. We zeggen naar de route die erin leidt. De baan, een op- en delbaan. Maar een gate daar bij treien waar de skippers kiezen kunnen. Dit is de start. Een skiënde startline. Had je maar gong hebben bij die start. De positie met deze lichte wien minder belangrijk. Maar alsnog, zien waar de toppers zitten. Grauw start vaak in het midden. Egno is aardig vlot. Drachten direct onder de orenkant. Kiest voor het orenslagje. En het Jereveen had een goede start. Helemaal boppen oorno. Kiezen voor de slag richting de Polderdiek. Hier de Grausters. Het mooie bruine scootje. Al werk goed vlot. Dat is dan geen tafel meer, hè? Het grootste gedeelte kiest voor de koers oerbakboord bij de Waldel. Het Jereveen hier misschien wel de mooiste start. Zullen we hier links in beeld. 2 keer een tweede plak dit kampioenschap. En een keer treden. Jereveen kan die pikstart volgt dadelijk zijn vervolgje aan. Kom als eerste om bij die bopperste tonnen. Halve naar de start. Een heel eind trossielen kin. Richting die polderdik. En kom als heegste uit. Dat docht vertuten. Zucht hier de bemanning van de Gerbe van Manen. Als nummer 2 dan, de jouwer. Ik zei koen een eind trossielen richting die polderdiek. Grauw treden. En hier de nummer 4. Dat is Huzum in het witte scootje. En langwaard draaien nog correct voor de Lemmerdel. Past dat al hier? Kind dat? De Lemmer had in principe voorrang. Giet al je goed. Geen protesten. Waar zitten de concurrenten van Grauw? Dit is de nummer 3 van het klassement. Akrum. Lezen nou 12e. Daarvoor nog Jennewoud. 11e. Hier de Akrumers. Van de Wien.
Giet het dan op naar het strand daar bij de Lemmer. Daarvoor leidt de gate. En hier de middenmoot. Grauw, Tredeno. Het Jereveen is al trot die gate. Zullen we hier correct voorbij schouwen. Kiest voor dezelfde slag bij de Waldel. De Lemsters in het green kiezen nou juist voor de orenkant. Voor de slag naar het gemaal. Het Woude gemaal. Hier aan boord bij de Lemsters. Grauw al heel gauw door de wien. Hier met de G. Meidje de slag naar de wal heel kwad. Hoe pakt dat uit? Want het Jereveen rint uit. De winnaar van Feline hier. Dat die een hele oorentieren. Ziet een doel in de strijd met Jennevoort om het kampioenschap. Lijn hier de basis voor de titel. Waar zit de Jouwer, de nummer 2, die binnen al om die boppenste tonnen heen. Nou om de spreader. En hier nou Husum. Die ben voorbij Grauw. Dat slagje van Grauw had dus net voordelig uitpakt. Grauw kan nog wel van Jouwer deel. Die zit er direct mooi bij. Van 8 naar 4. Ik word eens mooi van de Ljouters die het strijdbaar bleven. Gas geven, jette ik een bemanningslid season. En hier de Lemmer, de grootste concurrent van Grauw. Nou als het ziende om de tonnen. Ja, voor het podium docht de Oerol thuis nou goeie zaken. Zuchte concurrenten, Akrum, de Lemmer en Jennevoort een ontopplakken efter haar. Tja, en dit is Costa del Lemmer. Maar deze temperaturen. Voor de tweede keer trot de gate. Jereveen kiest de Novaar om op bakboord trot die gate te gaan. Je boppen in beeld, mooi te zien. De nummer 2, de Jouwer op die gate hou. En dit zijn de nummers 3 en 4. Husum in het wit en grauw. Jereveen de Nijvel, Vottendaalk trot de wien. Weer voor het slagje richting die polderdiek. Husum in grauw weer richting het gemaal. Hier dan de Gerben van Maan. Jereveen, maar daarachter de Jouwer. Grauw is dan voorbij Husum. Die zullen we hier op een kont. Komen nou op de boppenste ton hou. Maar Ljouwert, die hadden het zeil op bakboord. Hadden in principe voorrang. Is Husum op tijd trot de wien gaan. Ljouwert met wel wat wieken. Wordt wat heen en weer roepen. Had een protestdoel. Zullen ze haar hier afvregen. In alle gevallen Husum 4, Ljouwert 5. Waar zit de nummer 2 van het klassement dan? De Lemmer, Njoggende nou. Staat tevreden niet van Grauw. Wie ook om te zien waar de wien zit. Want ja, die giet er wel wat uit, hè. Er bleef net volle wien oer. Iedereen eigenlijk nog wel genoeg wien om te zielen. De Lemsters dus, Njoggende. Ja, het is blabber in. Misschien dat die mensen dat ter wel noffelijk vinden. Maar voor een mooie zielerij bleef er net volle wien oer. Wien is dus wat jedder als orendagen. Onbedriegen van oude start het Jereveen. Zil op die finish au. Wat zil dat goed vielen. Eindelijk een overwinning voor de kampioen van Feline hier. Maar dat de Jouwer die gaan dan rechts om terug die gate. Lezen hier nog twadde. En wat doet Grauw dan? De nummer 3. Zij gaan links terug die gate. Hoe pakt dat uit? Het zal Jereveen al je vast wezen. Zij finishen hier en spelen de wrangersmaak van dit kampioenschap met deze overwinning wat vod. Een beetje ingetogen, dat wol. Maar wol een overwinning. Zei het Sietse Brouwer. Zij worden hier eerste. Grauw had de slag, maar de Jouwer woon. Zij weer het twadde. En de Jouwer, met Rinus de Jong, komen hier als derde door de finish. Het wie wat zunnigjes, het gejuich. Ja, wie is dit? We zitten er de hele week wat zien rond. Ik en mezelf misschien een beetje. En dan is het mooi dat het nou lukt. Jij op het achterdek van het finishkot klonk, toen jij dik eindelijk. Ja, voor sommigen is dat wel zo. Ja, voor mij ik. Ja, dat is gewoon shit. Wij willen altijd we zielen voor het kampioenschap. Hè? En dat is voor u zoer, al even. En dat is voor u jammer. Maar ja, dan is het mooi dat we nog wel winnen. Dus hartstikke best. Zij Sietse Brouwer na zijn overwinning in de Lemsterbaai. Laten we gauw de uitslag nog even beschermen. De dijwinst is dus voor het Jereveen.
De top 3 of Besjoen, Ljouwert, 4e, Huzum, 5e, Langwarszegde en der zonde Jennewoord. Op de tweede kaart valt Benam het 9e plak van De Lemmer op eigen wetter. Akrum, 12e, Snits, 13e en de Zuidwesthoek, 14e. Wat betekent dat dan alweer voor het klassement? Grauw had de vastsprong op de rest van het veld vergrutten. Zouden we nou 21,7 punten kunnen mogen het kampioenschap binnenheljen. Want zie maar, het gaat mij de nummer 2. De Lemmer is meer dan 14 punten. De Lemmer had 34,9 punten. Akrum, tweede, met 38,9 punten. 4e Jennewoord, de Jouwer, 5e. En zien we nog even op de tweede kaart. De regen wordt sluiten terug Drachten. In de klapper praten Arjen de Boer en Geertje de Vries aan zijn nijoer alles wat er bar op het wetter. Dat doen ze met Gerard Pietersma, de jeddere skipper van Jennewoord. Zie je alweer oer een kwartier na het waar en Friesland Joert. Dat wie het, Trodde Wien op Nijmoon. Dan zullen de SKS-koetsjes op Nij in de baai van De Lemmer. Graag op dan, warme groet. Hoi! Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drasma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's.